belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Curaçao heeft een politiek commitment afgegeven aan Nederland. Dat heeft minister-president Eugène Ruggenaat gisteren geschreven aan statenvoorzitter Ana Maria Pauletta. Na intensief onderhandeld te hebben over de begin juli voorgestelde Caribische hervormingsentiteit, beter bekend als TJE, ligt er nu een gebalanceerd resultaat op tafel, zo vindt Ruggenaat. De Curaçaose regering kan zich hierin voldoende vinden om een samenwerking met Nederland aan te gaan. De naam TJE is trouwens verdwenen. Ruggenaat noemt het nu het Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling. In de brief aan Pauletta schrijft de minister-president dat het streven is om nog dit jaar te beginnen met structurele hervormingen en concrete investeringsprogramma's. Het plafond van de showroom van Crown Automotives in Seridomi is gisteren voor een deel naar beneden gekomen. Delen van het plafond vielen op de auto's in de showroom. Dat was een gevolg van de hevige regenval die er gisteravond was. De auto's hebben gisteren schade geleden door het ingestorte plafond. Het gaat om nieuwe Hyundai modellen die in de showroom stonden. Bombini at El Grill and El Mexicano restaurant. Curaçao's hotspot for seafood, quality steak, and Mexican cuisine. Take a Saturday night bite out of all-you-can-eat ribs, mixed grill Sunday, Monday and Thursday all-you-can-eat Mexican tacos. Join us under the orange parasols with stunning view at Mambo Beach Boulevard for a true taste of heaven. Estadushi. De hevige regenval die gisteren op Curaçao plaatsvond heeft voor veel overlast gezorgd. De regen viel in grote bakken naar beneden tussen 8 uur 's avonds en 11 uur 's avonds. Vooral in Salinha zorgde dat voor veel overlast. Sommige wegen werden onbegaanbaar. De komende dagen kan er nog meer regen worden verwacht, zo heeft de meteo aangegeven. In een leegstaand gebouw op Parera is gisterochtend een lijk aangetroffen. Op aanwijzing van wijkbewoners werd de politie geleid naar een verlaten gebouw waar vroeger de Servicio de Control y Seguridad SKS gevestigd was. Daar aangekomen werd een levenloos lichaam aangetroffen. Het lichaam was al in verre staat van ontbinding. Het gebied werd onmiddellijk afgesloten voor onderzoek. Daaruit bleek dat de persoon op natuurlijke wijze is overleden. Er is dus geen sprake van een misdrijf. How does D-Point work? Charging your car is like charging your phone. At home, just plug the D-Point cable into your car and start charging. At work or at public parking spaces with green areas, plug in the D-Point cable. Swipe your D-Point token, and you're all set and done. For more information, please visit dpoint.net. Charging instructions can be found on every D-Point. Curaçao kent nu 213 actieve coronagevallen. Worden dat er meer dan 400, dan zitten we in een gevarenzone. Dat heeft epidemioloog Izzy Gesterbloed gisteren gezegd tijdens een persconferentie. Gesterbloed legde uit dat als van die 400 gevallen er 5% of meer opgenomen moet worden in het ziekenhuis, dat een enorme druk legt op de zorgcapaciteit, met name op de intensive care. Om die reden moeten we nog even de maatregelen van fase 3 aanhouden, aldus de epidemioloog. Volgens Gesterbloed zijn we voorlopig nog niet af van COVID-19 en voorlopig is er nog geen oplossing in de vorm van bijvoorbeeld een vaccinatie. Het aantal toeristen dat na het openstellen van de grenzen naar Curaçao komt, groeit elke maand. Dat heeft het Curaçaose toerismebureau gisteren bekendgemaakt. Kwamen er in juli nog ruim 8000 verblijfstoeristen naar Curaçao. In augustus waren het er ruim 9000. In de maand september zijn het er bijna 10.500. Meer dan 90% van de toeristen komt uit Europa. En daarbij komen verreweg de meeste toeristen uit Nederland, gevolgd door Duitsland. Een groot deel van de Tweede Kamer in Nederland kijkt met weinig enthousiasme terug op de autonomie die Curaçao en Sint Maarten de afgelopen 10 jaar hebben gehad. Aanstaande zaterdag is het er precies 10 jaar geleden dat die eilanden aparte landen binnen het Koninkrijk werden. Maar omdat er volgens de verschillende partijen weinig is verbeterd in de afgelopen jaren, wordt het zaterdag geen feestje, aldus het Nederlandse parlement.
Gisteren werd er in de Tweede Kamer gesproken over de begroting van Koninkrijksrelaties voor 2021 met staatssecretaris Raymond Knops. Volgens SP'er Ronald van Raak is 10 jaar autonomie mislukt. Hij wil een onderzoek naar de besluitvorming rond 10 oktober 2010, de dag dat de nieuwe status inging. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.